Op het melkveebedrijf De Riet Holsteins van de familie Van Beek in het Nederlandse Breda staat sinds 2013 een nieuwe lichtboxenstal voor 250 koeien, waarin vandaag ongeveer 170 koeien huizen. Adrian en zijn echtgenote Lisette kozen voor de koevriendelijke ecovloer. Zijn zij na meer dan 2 jaar nog altijd even enthousiast over die vloer? 2 jaar geleden zijn wij dus hier ook geweest om opnames te maken. Ik was toen eigenlijk al alom enthousiast over de vloer en over de werkwijze en hoe dat de koeien, zeg maar het comfort voor de koeien, hoe dat de beloopbaarheid was. Toen hebben we het ook over tochtdetectie gehad, dat het veel duidelijker te zien was omdat ze meer grip hebben als zeg maar voor die tijd. Anders Beton heeft natuurlijk met name aan kleppen hebben ze nogal wat wijzigingen doorgevoerd. Ook toen vond ik de doorlaatbaarheid voldoende. Maar ja, als je dan nu ziet met al die nieuwe kleppen erin, ja, dan moet ik toch spreken dat er weer een heel stuk verbeterd is. En dat zijn diverse kleppen, inmiddels die men beproefd heeft, met een tussenschot erin en zonder tussenschot erin. En nou ja, ik ben zelf ook wel erg kritisch aangelegd. En dan is het mooie dat je met zo'n organisatie, dat je daar even over kan sparren en dat je eigenlijk elke keer tot dezelfde conclusies komt. Kijk, een voorwaarde voor die doorlaatbaarheid en dergelijke is het goed lopen ook van een mestrobot. Als die hapert, ja, dan heeft hij gewoon achterstallig onderhoud en heeft hij gewoon even wat langer werk om die vloer weer helemaal clean te krijgen. Maar je moet ervan uitgaan dat ook een mestrobot gewoon prima kan functioneren op de rechte lijnen. En ik moet zeggen, we hebben er denk ik in de laatste 2 maanden verder eigenlijk geen werk meer aan gehad. Wij hebben gekozen voor gescheiden mest en uiteindelijk tussenin hebben we een aantal andere dingen geprobeerd. We zijn hier weer terug op uitgekomen, omdat de combinatie werkt erg goed. Ja, wij zijn ook enorm tevreden over het comfort in de boksen. De ligging van de koeien en het opstaan. En ja, goh, ik moet zeggen, we hebben het eigenlijk denk ik op dit moment wel gevonden. De grip die de koeien hebben en daardoor de tochtigheidsverschijnselen erg goed laten zien. Daarbij bekappen wij de koeien 1 keer per jaar standaard. En de rest is eigenlijk wat onderhoudsbekapping. Dat is ja, eigenlijk maar minimaal. Maar het is voor die klauwen. Als je ziet hoe dat die klauwen zeg maar, slijten door de combinatie van beton en rubber. Alleen rubber, dan weten we gewoon, dan moet je vaak bekappen. Alleen beton weet je dat je gewoon wat meer witte lijnen en breuk in klauwen hebt. Ja, Martellaro, ook zoiets in de vorige stal waar we volledige roosters hadden, betonnen, ja, hadden wij nogal wat last van Martellaro. Als ik dat nu zie, we voetballen nog steeds, maar dat doen we 1 keer in de 2 maanden. Dat is gewoon meer ter onderhoud dan dat het echt per se noodzakelijk is. Het zijn allemaal wel voordelen die denk ik ook aan deze vloer kleven, omdat die koeien die gebruiken hun benen gewoon op een vrij natuurlijke wijze. Kijk, ik ben positief en ik raad alleen maar datgene aan waar ik zelf 200% achter kan staan. De vloeren zijn allemaal prijzig, maar als je dan ziet waar je er wel voor terugkrijgt in koecomfort, en de emissie is voor mij dan meegenomen omdat je aan moet voldoen. Maar ik heb echt deze vloer uit oogpunt van koecomfort gelegd. Integratie van rubber en beton, ik denk dat dat de combinatie is voor de koeien. Gewoon voor de klauwgezondheid, het beloopbaarheid. Dus ja, ik adviseer hem zeker aan collega Vijhouwers. Ja.